Ik denk dat ze een feestje bouwen. Met mijn groep, denk ik. Een foto. Met mijn groep. En dat we gebak krijgen, denk ik. Ook. Ja. Ja. En de laatste dag natuurlijk. Van 41,5 jaar. Met heel veel plezier gewerkt. Ik zeg het je nog maar eens. Wij houden van je vader. Wij houden van je vader. Wij houden van je vader. Oh my god. Geweldig. Oh my god, het wordt nog veel leuker. Echt waar. Het wordt nog veel leuker. Het wordt nog veel leuker. Goedemorgen. Groeten. Het was een barre tocht door weer en wind. Maar we hebben het volgehouden. We hebben het gered. Nou, de eerste verrassing zit erop. Ja, geweldig, geweldig, super. Mijn eigen jong. Ja, toch? Bed in a stumble to the kitchen. Pour myself a cup of ambition. And yawn and stretch and try to come to life. Jump in the shower and the blood starts pumping. Out on the streets the traffic starts jumping. With folks like me on the job from 9 to 5. Working 9 to 5. Emotie, gevoel, dankbaarheid. Zoals jullie allemaal even helemaal stil zijn. Juffrouw Adrie, we gaan er vanochtend een hele fijne dag van maken, een hele gezellige dag. Dag Adrie, op een late dag Adrie, je gaat er nu vandoor. Dag Adrie, tot ziens het allerbeste. Dag Adrie, ons niet vergeten hoor. Bip, bip, bip. Voor het eerst in, eigenlijk kan ik wel zeggen, 41,5 jaar, wist ik er helemaal niks van. En de verrassing was zo geweldig. It's my party and I cry if I want to, cry if I want to, cry if I want to.
bouwen. Alles wat je doet of wat je zegt, dat is oprecht. Haast om van te houden, aan jou ben ik gehecht. Jij bent echt een vriend waarmee ik praten kan. Alles wat je mij vertelt komt rechtstreeks uit je hart. Hebben we problemen, dan delen we de smart. Want ik lach om jou, ik huil met jou. En daarom dat je het nou. Want echte vrienden, die heb je niet voor even. Jij bent echt een vriend waarmee ik drinken kan. Zijn we samen eindigt het geheim met een fles wijn. Jij bent ongegierig, ze blijven ons niet klein. Want ik lach om jou, ik hou met jou. Lieve Adrie, wat heb je vandaag een enorme mijlpaal bereikt. Na 40,5 jaar in het onderwijs gezeten te hebben en meer dan 1000 kinderen meegeholpen om een bestemming in het leven te vinden. Ik vind het geweldig. Nu je met pensioen gaat, weet ik zeker dat het een hele mooie periode voor je wordt. Want je hebt een prachtig karakter, je hebt een brede interesse en je hebt ons als vrienden. Lieve Adrie, ik hou van jou. Ik zeg tegen iedereen altijd, geniet van het leven. En Adrie, elk jaar minstens 1 week in Katzand. Denk eraan. Lieve Adrie, ik hoop dat we nog heel veel leuke dingen samen gaan doen. Maar mocht je je toch op de een of andere manier gaan vervelen, je kan altijd nog de marathon lopen. Adriaantje, geniet van het leven. Dat deed je altijd al en ik weet zeker, dat blijf je doen. En van tijd tot tijd samen. Liefs. Adrie, een uurtje alleen is helemaal niet erg, is alleen maar lekker. En verder zijn we er altijd met z'n allen, voor elkaar. En pas op dat je niet te ver op het randje loopt, meid. Wat denk je ervan? Zullen wij samen gaan koken? Adrie, over het bridge denken wij ongeveer hetzelfde. Maar Adrie, er is toch nog wel ietsjes meer dan bridge alleen.
Ja, je dacht misschien vanmorgen toen je daar hier voorbij reed. Ja, ik moest al om 7:30 uit mijn nest, zeg. Dat was wat. Jij dacht misschien, Adrie, wat gaat hij nou even verzinnen? Staat hij te verkeerd te regelen met op de weg enzovoort? Maar ik wilde jou die bos bloemen aanbieden, omdat ik dacht, ja, zij is vandaag eigenlijk de koningin van de school. En als de koningin ergens komt, dan krijgt ze een bos bloemen. Dus laat ik dat doen. En zodoende dat ik deze escapade maakte en het verkeer stopte en jou deze bos overhandigde. Dus, en dan verder wil ik ook nog zeggen dat ik je wel graag mag. Ik wil dat niet aandrukken, maar zo is het. Ik mag je graag. Maar ik moet er ook bij zeggen, ondanks dat ik wel eens onderuit de zak van je krijg. Maar goed, vooruit. Dat hoort bij jou. Dat neem ik maar tussen de vingers door. Oké. Je bent soms wel eens voorzichtig als je wat zegt, maar tegen haar zeg ik het wel. En zij zegt het ook wel tegen mij. We weten eigenlijk vrij goed hoe dat we over allerlei dingen denken. Daar zijn we goed. En dat vertrouwen we elkaar ook toe. Omdat we weten, daar praten we verder niet over. Dat is tussen ons. Nou, dat was het wel hoor. Ik kan nog een half uur praten over haar, maar dat doet ze zelf wel. Lieve Adrie, ik heb 22 jaar met je gewerkt. Ik heb er bijzonder van genoten, van je gezelligheid, van je collegialiteit, van je vriendschap, van je medeleven. Jij weet als geen ander dat de dingen in het leven niet altijd over rozen gaan, maar toch wist je elke keer weer te genieten. En dat is een les die ons meegeeft. Bedankt daarvoor en graag tot ziens. Ik heb begrepen dat je nog volop tijd hebt. Ik zou zeggen, kom maar eens een paar keer in de week maar eens lekker masseren. Ik kijk er al naar uit. We zien elkaar nog wel. Nou, lieve Adrie, je krijgt straks veel tijd, dus ik denk dat we in de komende tijd nog veel Britse avondjes kunnen doen. Dan kunnen we samen nog veel Britsen. Ja hoor. Lieve Adrie, jij gaat een hele leuke tijd bij mij tegemoet met beeldhouwen. We maken er samen een hele leuke tijd van. Nou Adrie, lieve schat, je denkt dat je gaat vervelen. Nou mooi niet, hè? Je moet op lotten passen, je moet gaan schilderen, je moet met ons echt gaan lopen, want dat gaat niet, hè? Dat je steeds maar niet loopt, want dan in de ruggen, dan in de voetjes de pijn, dat gaat niet. Je gaat nou echt lopen. Meisje, je gaat echt tijd tekort komen, dus het komt helemaal goed met jou en ik hou ook verschrikkelijk veel van je, hè? Dat weet je. Net als de rest van de schans. Ik zou zeggen, ga met pensioen. Ik blijf nog steeds alles voor je doen. En ga maar lekker camperen en geniet van je kleinkindjes. Ja? Lieve Adrie, nu komt je pensioen eraan. En ik zou zeggen, neem je eigen lijfspreuk helemaal goed in je. Zoek alle krenten uit de pap. En dat zijn er heel veel. Het ga je goed, lieve schat. Naar al deze gedachten van de vorige sprekers zou ik zeggen, ik heb hier niets aan toe te voegen. Ik wens je veel geluk.